Daar staat alweer de volgende muzikale tractatie. Het muziekkorps Sint Barbara uit Sanderboot. Dat is een week in Zitter. En die ook staan bekend om de enorme hoge prestaties die dit muziekkorps in de loop der jaren heeft gehaald. Vier violen get bijeen. Ja, dat is een uitdrukking die wel eens vaak wordt gebruikt als ze maar gadees. Dan zeggen ze, ligt toe die violen. En ja, dat hebben ze zich aardig goed gewerkt. Wat ze nu precies doen, ja, dat is niet duidelijk. Dat is natuurlijk het violen. Tuintje on ik bezig met het viooltje strinnen. Dan hebben ze 3,5 kilometer gelopen. En dan is het ze nog immer niet aan te zien. Want we hebben die een spas en een lol toch. We gaan eens kijken wat Luc bij deze paarse carnavalisten weet te vinden. Jong, heb je al een rol in de revue? Ja. Ja? Doe ook? Ja. En zit je allemaal van plan om naar Hollywood te gaan? Ja. Allemaal? Ja. Waarom blijf je niet gewoon in Zitter die? Ja, Weet niet. weet van niet. Weet van niet. Jongens, nog veel plezier. En laat ik Zitter hier over de markt dat je er nu geklapt hè. Ja, dankjewel. Gedrag is als sterren. Dit zijn de nu sterren van Zitter die gaan schitteren gewijd. Op de televisie overal zijn er van die verschillende sterrenjachten. Iedere zender heeft wel zijn programma. Maar dan gewoon deze niet de midden hoor, nee hoor. Die schitteren gewoon hier in de optocht. Fantastisch uitgedost natuurlijk. Buurt Engelenkampstraat en Park. En ook die vergeten natuurlijk de Kenjernijd. Het zijn buurten die normaal in de grote op de hoog mee doen. Maar nu speciaal voor de Kenjer ook een soort Kenjerafdeling hebben, kunnen we zeggen. Heel schoon idee.